De kunst van het schilderen van kei en het ophellen van voedselpakketten. Daardoor gaat het goed aan deze tafel. Ze staan op koppen, ponsjes en kalenders. Wiebe van der Zee zien kei. Hij verkeepert ze in Amerika. En Reinoud Ritsma gaat op een paard om voedselpakketten in te zamelen. Miljoen, dit is Bient. Op de dag dat we stilstaan bij het versterren van een van de grootste Friese sporters eer. Het meest emotionele moment van haar sportcarrière vind ik eigenlijk toen ze in Noorwegen in 1999 7.500 Noorden stil kreeg. Het was niet te geloven wat ze dan allemaal pakten in de goal. Maar het ze nooit weer zo goed bij ze toen, dat waren wel. Dat vond ik heel emotioneel, moet ik zeggen. Ja, dat wie de huid van Jokelien Tienstra uit een documentaire die uitgestuurd is bij Omroep Friesland in 2013. Juster kwam het bericht dat Jokelien Tienstra verstoren is. In haar actieve carrière is het de absolute top van het honkbal. Maar Geert van Thun, bij het keertsen is het eigenlijk voor haar al begonnen. Ja, het is absoluut voor haar bij het keertsen begonnen. Het is een dubbele sportcarrière. Je het net zag heel vaak. Je het om Fenna Seinstra, die het eigenlijk een beetje docht in. Die leert nou het keertsen zitten en gaat voor het volleybal. Jokelien had dat wat rigoureuzer en wat jij in. Net vergeten dat zij al op 14-jarige leeftijd, dat kun je je haast niet meer voorstellen, al in het grote spul ziet bij de dames. Nou, wie dat in die tijd net helemaal ongebruikelijk, want ik Anita Wieling, een groot talent, wie op die leeftijd al actief op het hoogste niveau. Ze komt is een echte sportfamilie. Ja, toch? het is een echte ongelofelijke sportfamilie. Zij is binnen in Borculo. Toen is haar huid Arne Tienstra, die had een baan gekregen als directeur van de Wenningstichting Noordwest-Friesland, is in zijn tannen komen te ween. En toen is die sportcarrière daar van de groen komen. Mooi haar broer Pieter overigens, want het is natuurlijk wel heel bijzonder dat en Pieter in 96 en Jokelien de PC won had. Jokelien 2 keer. Dat is heel bijzonder. Het is een echte sportfamilie. We zeggen Arne Tienstra niet schrikt haar huid. Haar grootste fan, mijn mem Tineke. Oeral op de wereld werd ze weer die mensen erbij. Ik maar het keertsen. Ja, vooral bij het keertsen natuurlijk. Want de grootste successen had ze dus eigenlijk in Weiden. En ik denk weer een stukje van Sjellitten uit de documentaire. Ja. Dan is ze mooi de vastzitter van de PC. Jan Zuiderveld bij de dames importeren. Kun je even een Sjen. Hauke, Henny en... Ja. En achterin Jokelien Tienstra van Sint-Annebroek. Maar wat kun je er nog van herinneren? Wat komt er bij jou boven? Nou, ik was heel jong. En ik was natuurlijk super fanatiek. En de motivatie tot veel te hoog soms. Ja. Dat was goed op. Hey, die had ik. Zag je dat? Ja. Toch wat goed gedaan. Ja, prachtig. Vreselijk, vreselijk fanatiek. Dit is ze. Ja? Ja, dit is Jokelien. Zo fanatiek. Zo'n ijzeren wil om te winnen. En zo best hekel om verliezen. Er bin wat trainen vloeit op dat keersveld. Ik loop weer de vergelijking met Fenna Seinstra. Die het ooit zei in mij vliegen die dus ophoudt. Mijn keertsen. Wij beleven alles intens. Winst, maar verlies ik. Dat die Jokelien ik. Alles wordt intens beleefd. Tot op het bot. Want zij komt van het beeld, Dook komt van het beeld. Ja. Dook kiest haar persoonlijk. Ja. En op een gegeven moment maakt ze de keuze maatje tussen het keertsen en het honkballen. Ja. Waarom kiest ze dan uiteindelijk voor het honkbal? Nou, dat begreep ik wel, omdat ze in het keertsen echt alles woen had. Ze had van jongetje 84 tot jongetje 4 en jongetje actief was op het hoogste niveau. Alles woen wat het te winnen valt. Alle bondspartijen, de PC. 5 keer de finale keerst op de PC. 2 keer de finale woen, 2 keer Kening West. Het ziet er al jaar op in de ronde. En dan merk je dat je dus nog een carrière ernaast hebt. En die had ze prachtig opbouwd, want zij is begonnen bij SGK in Audebeltsiel. Dat hier toen nog een goede handbalvereniging. Toen ging ze naar Jereveen en die hier toch de top van het Friese handbal. Maar dat wie voor haar net goed genoeg. Toen is ze naar MNE gaan. En daar is die trobraak komen en toen kwam dat Nederlandse team. Dus zij had heel doelbewust die sportcarrière gebouwd. Ja, maar de echte internationale trobraak die komt dan eigenlijk op het WK van Jochen en Jochtig in Noorwegen. Ja, wie fantastisch. En dat wil ze eigenlijk net eens de eerste echte doelvrouw wie. Nee, zij erin komen. He, want de eerste doelvrouwen die kregen wat faalangst. Ja, kun je even een chance. Zit ik weer in die documentaire. Ja. De keepster die eigenlijk nog voor me stond, stapte 3 weken voor de WK uit het programma omdat ze vond dat het te hoge druk was. Ze vond het mentaal te zwaar. Dus toen stond ik er ineens alleen voor.
En dat ging fantastisch. Vanaf de eerste dag heb ik een heel goed toernooi gedraaid. En heb ik me echt bewezen als keepster, als eerste keepster. En kwam eigenlijk toen mijn doorbraak. Ja, prachtig. Ja, in totaal heeft ze 176 wedstrijden gekiept voor het nationale team. Dat is biggerlijks meer als Robin van Basten, Cruijff en Ronald Koeman bij elkaar. Ja. Om even aan te gaan dat ze echt... En Arjen, 2 keer scoort als kiepster. 2 keer scoort. Ja, ze heeft ook 2 keer scoort. Maar ze krijgt dus uiteindelijk, daar is u uiteindelijk ook onverstaan, die hersentumor. Ja. Hoe gaan ze daarmee om? Ja, daar gaan ze, vond ik, bewonderenswaardig mee om. Enfin, we weten het verhaal op die Duitse autobaan, et cetera. En toen is het Boeten-Westenrijk. En toen is die tumor kwam en die is ik behandeld. En ze wist dat die tumor net voet weer. Die weer daar nog. En nou ja, daar had ze altijd heel, ja, ik zou bijna zeggen, topsportachtig op reageert. Positief. Ze zei van, nou ja, ik ken al wel 20 jaar leven. Zei ze vrienden, die doet ze de oeuvreprijs krijgen van op het Fries Sportsgala. Ik ken al wel 20 jaar leven. En dat doe ik dan ik maar. Nou ja, dat is helaas net weer. Maar zo gaan ze ermee om. Ja, maar ze is nog altijd actief, hè? Of ze weer nog altijd actief bij de grote talenten ja, op ze weer op Papendal. talentcoach op Papendal, ja. En juist er is zelfs ook het WK handbal in Utrecht, maar een wedstrijd van het Nederlands team in Zweden. Ja. En dat begon echt maar een indrukwekkende minuut stilte. Ik heb even een zin. Ja, dat gaat erin. Ja, dat wie dus juist, vooral in de wedstrijd Nederland-Zweden. Maar al die dames die zij eigenlijk echt oplieten net. Ja. Hè, wie ze bij. Het wie een groot sportvrouw. Het is een fantastische sportvrouw die het echt alles uit haar carrière helle had. Omdat ze direct doelbewust verkeerd had. Ze had ik nog, ze ging naar Denemarken, ze ging naar Spanje, ze ging naar Zweden, ze ging naar Duitsland. Ze had echt alles uit haar carrière helle. En dat had ze die omdat ze dat in haar hier, dat was Ruud Helly. En dat had ze die een icoon, een fantastische sportvrouw. Dank, Geert. Azen, dan zorgen we hoe het Marijn en Rens 2 man lang op opleidingsskip De Wilde Zwan trobrachten. Maar eerst gaan we naar de ambassadeur. En dat is Reinoud Ritsma, de ambassadeur van de Grutte Voedselbank-actie. De best doet de hele dag met Simone Scheffer op een paard West. Ja, leuk. Mooi. Van de morgen zit ik in een dikke MG. Hij is vanzelfs net jongen, er luistert nog bij vanzelfs. Ja, wat jongen, sterker nog, ja. we hadden beelden nog. Ja? Ja, alleen maar zien, jongens. Geweldig. Dat is zorgen dus waar ik naast me zit. Reinoud Ritsma. Pannenkoekmix. Hier ik Reinoud mij, maar die ben we natuurlijk alweer kwijt. Auw, Reinoud, ik word wat ouder. Macaroni. Reinoud, waar ben je net om die kries weer mee te zetten? Reinoud is een psalmmonat, jongen. Amen, amen, amen. Er staat niet normaal zin toe erop bij. Denk je het Reinoud weg? Malke. Het is net vertrouwd, maar Reinoud. Dit is ook gereformeerd als maar kind. Hey. Maar daar ben je hier niet voor, hè? Nee. Ja, dat wie eigenlijk de hele dag, Reinoud. Hoe voest het? Ja, superleuk. En ik ga horen weer nog een taak, dan maak ik nog een dag met Geert paard. Ja, nog een keer. Geert Maar je nog een weekend lang terug natuurlijk. Maar Simone gaat het dan wel, maar Geert gaat het helemaal. Dan komt weer een afdeling ongeleide productie. Ja, dat komt helemaal aan bod. Maar daar gaat het uiteindelijk om. Ga je hem een soort ophellen? Nou, ik denk dat de eerste week echt is dat we heel Friesland in een wekkersquadje moeten. En dat het dan even is om iedereen in een wekker te maken. Dus van, nou jongens, kom op, we gaan hem nodig. En dat gebeurt nou mondjesmaat krijgen we natuurlijk al je product. Nemen zo'n oerenpakketten waar komen en al je mensen een liedse band op Squal. We zijn op Squal West in Mantrum. We hebben al je een liedse pakketjes maken en producten mooi nemen. En dat gaat vanzelfs nog de hele week terug. Ja. Zo, en ik denk echt dat we daar kan week als ik maar Geert op een paar ben, dat het dan helemaal mal gaat. Nou, van mijn vraagt altijd erin dus. Ja, dat moet wel. En dat geef ik dan. Dat neemt ik direct alles mee. Geert had kijk, vraag waar hij bewijs ja, van speciaal verhalen in. Dus we gaan los. Maar dat is wel wat er gewoon is in deze actie. Dat hebben we vorig jaar ook wel een beetje mee maken. De eerste week het is wat op gang komen. En ik ben van de middag weer op paard. En just dat de squallen in Ier morgen een grote actie in Ier had. Dat er een kriesmerk is in Kolmersweg. Werd speciale dingen voor de voedselbank gebeuren. Die acties komen nou op gang. Wij denken van, weet je wat we doen? We beginnen op maandag en dan moet al eerst in. Nee, wat komen? Daarvoor doen we dat krijg op radio. Ja, precies. Want even goed, als ambassadeur een persoonlijke vraag.
vraag onder je, Rijn. Want hoeveel yield jou zo ongeveer uit aan eten in de weken? Ja, dat is, ik eet een heel soort biologisch, dus dat is zij zelf weer wat duurder. Dus ik denk, ik ben alleenig, dus ik ben tussen de 60 en de 70 euro soms wel in de week. Dat vind ik heel veel yield natuurlijk. Ja, maar dat heeft wel eens zijn van, ik kan me juist niet voorstellen eigenlijk, of schande eigenlijk dat het nedig is überhaupt, de hele voedselbank. Ja, ik vind het, wij zorgen natuurlijk acties met Serious Request, maar ik vind zo'n voedselbankactie, dat zit volle dichterbij ons. En dat kwam ik mensen in bij de groene apotheek. Nou, en daar zocht ik mensen die het net echt breed hebben. En dat is ergens ik wel schrijnend dat zij in Nederland maat. Ja. Maar ja, dan is het juist heel goed dat we dit doen, denk ik. En ik denk dat heel Friesland dat we elkaar omarmen moeten en dat we zeggen van hier gaan we mee aan de gang. Ja, maar we hebben nou heel belangrijk is. Dat is absoluut heel erg belangrijk. En we hebben voor de Iets Nijs betocht een speciale missie. Ja. Want docist, ik heb het hierbij. Ik hem tillen, jongens. Och, jongens, dit is een voedselpakket. Voor die begrip, dat is net voor een dag, hè? Nee, net voor een dag. Het is al je zeer biologische verantwoorden. Maar van een week lang eten hier, Sisto, van een voedselpakket van de voedsel. Jongen? Ik jou het even aan die trog, Geert. Ja, ik pak dat is dan niet normaal, man. Wel, maar stel eens even zien, joh. Hoe lang mag ik je van eten, Arjen? Een week, hè? Een week, hè? Ik heb voor jou een week van eten, jongen. Maar dit is wat zit er al hierin? Piek. Houdbaar tot 8/12/2015. Nou, dat is het al best. Het is wel goed om erbij te zeggen trouwens, jongens. Het is goed om te zeggen dat het net komt van... dit hebben we net gekregen van de voedselbank. Dit hebben we zelfs betellen. Oké. Ja. Maar kist je wat mooi? Ben je toch een beetje creatief in de keuken? Ja, ik zit wel matten, toch? Hè? Ja. Maar wat zit er al in de meer? Laat eens even zien. Macaroni. Nou, dat klinkt wel mooi. Wat is dit dan? Geert, help hem. Wat is dit? Dat paté. Nee, kaneelsuiker. Dat heb ik nog nooit gehad. Dat weet ik ook niet. Nou ja, dan komen ze bij horen dingen, jongen. Die is nooit eerst. Oh. Maar het is trouwens wel zo dat mensen niet komen bij de voedselbank. Ja. Die zit ik heel vaak in de schuldsanering. En die hebben dus ook maar een heel iets bedrag. Want ze zeggen ik vaak van wat je krijgt bij de voedselbank. Dat is een soort van basispakket. En er zitten net een heel soort vaste producten zitten erbij. Dus dan krijg je echt nog een lied bedrag. Krijg je dan mooi. Voor de vaste producten. Mooi. 30 euro voor die. Maar hoe zult dit gaan, Tiksto? Ja, ik weet het net. Ik ga al dat ik alle dagen een heel lief videootje maatje met van wat ik dan die daar eet en hoe ik dat dan door en hoe ik het kleermaatjes heel. Ja, maar dan zit je wel een beetje op een hicht te horen. Ja, zeker. Dus de orde week in je bient, dan komt het eerste stikje en dan zeg je net wat maken. En dat op 10 jaar is het ongeveer. Dus dat gaat allemaal gebeuren. Maar dus het je op? Sjost het je op? Nou ja. Nee, ik shot er net zien op. Ik wilde gewoon het beste van maatje. Zo staan we erin, Harry. Hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Dus van mijn je oor. Wij sjuggen kokswerking hier in deze mediacafé. Ja. Maar dingen die in het buitenland... Ja, daarin gaan ze nog even delt, denk ik. Daar moest even later in. Even van goed recept. Dan is je rode gang en denk mijn hemel, wat roept dat heerlijk. Ja. Ja. En het mij iets wel alle dagen siepels. Dat roept echt weer, het roept je alle dagen de siepels. Ik weet niet waarom. Nee, maar hadden maar siepels binnen. Ja, ja, zit er de siepels in? Ik heb je idee. Ja, nou, Reinoud, zie ik het eventjes. Van Manje Orders inbiedt het videodijboek van de ambassadeur van de voedselbank. Hey. Jongens, paar Reinoud Ritsma. De peer valt niet ver van de boven, jongens. Trein op zee, voor de trainees op de Wilde Zwan is dat soms wel oorschend. Maar hoe komen ze de dagen eens terug aan boord van dit leerskip dat Makkum als thuishaven had? Jij redt van Merlijn en Rens in de riege C van Tiert. Gisteren kreeg ik heimwee, terwijl ik toen nog gewoon thuis op de bank zat. Ik geloof nog niet helemaal dat ik het echt ga doen. 3 weken zeilen en naar school op de Atlantische Oceaan. Met mensen die ik niet eens ken. Het is best bijzonder. Alles gaat hier zo strikt. 7 uur uit bed, 12 uur lunch, 6 uur diner. Geen seconde eerder, geen seconde later. Terwijl we de tijd maar met 30 mensen delen. We hoeven verder met niemand rekening te houden. De tijd gaat snel, omdat alle dagen op elkaar lijken, denk ik. Ik vind het prettig dat alles vaststaat. Zelfstudie, schoonmaakuren, vrije tijd. Dan weet ik waar ik aan toe ben. Ik mis alleen kroketten en barbecue hier. Mijn ouders, die mis ik nog niet. Ik heb al 2 dagen niet gedoucht, maar volgens mij stink ik nog niet. Mijn haar is wel 1 grote klittenzooi. Ik heb geen zin meer om me te kammen. Het lukt me niet eens meer. Ik heb eergisteren voor het laatst gedoucht. Vandaag mag ik weer. Ik voel me goed, maar ben wel heel moe. Soms heb ik wacht van 12 tot 2 uur 's nachts
en is het lastig om 's avonds uit bed te komen. En de golven zijn hoog, dus mijn spieren moeten steeds corrigeren. Dat heen en weer bewegen van het schip mag nu wel een keer stoppen. Als ik aan het werk ben, rollen mijn pennen en boeken over de tafels. En 's nachts vliegen de pollepels door de keuken. Ik vind alle meisjes op het schip wel aardig. Ze vinden mij bij Emma passen, maar dat gaat hem niet worden. Ik woon in Brabant, zij in Flevoland. Het is niet zo handig om iets te beginnen met iemand die aan de andere kant van het land woont. Sommige mensen hebben me echt verrast. Stille mensen die uit hun schulp zijn gekropen. En Rens is nog steeds schattig met zijn puppyogen. En dit weer het laatste deel van de serie over de Wilde Zwan. Op omroepfriesland.nl/beamt kun je likwijls nog meer bonusmateriaal zien. Bigelieks ook hoe de trainees de kriesdagen terugkomen. Is het wat voor je jongens, zo lang op een schip? Nou, het lijkt me wel wat, maar ja? hebben we het net de volle dijnen. Net de volle De vraag is meer eens wat voor die. Nee, voor mij zeker net. En ik ken nog meer mensen die het helemaal niks vinden. Nou, ik geldt ik eerlijk dat ik maar erin denken. Nee, toch? Nee. Jongens, de tekeningen van Wiebe van der Zee van Snits gaan echt de hele verhaal hoor. Hij had zijn eigen koeien-imperium opgebouwd. Zijn kei ben nou zelfs in Amerika te Cape. Toch, Wiebe? Ja, dat klopt. En de hele tafel zit direct vol met, nou ja, wat al niet, hè? Gewoon kommen, pansjes, zelfs een stamper daar voor de stampot. Ja, dus ik krijg nee, dus we nemen maar wat mij, hè? Dus ja. Ik ga maar even zien laten. Want dat tekent eigenlijk al op de schil, dus al 30 hier. Ik denk, nou, ik schilder wel 40 hier, maar de laatste 30 hier is eigenlijk het onderwerp de ko. En daar heb ik mijn werk van maken, als ik maar zeggen. Hoeveel kei heeft u in die laatste jaren dat we het bij elkaar schilderen? Nou, ik denk dat ik gemiddeld zo'n 40 tot 50 schilderijen in hier meidje ken. Hè? Dat is ongeveer 1 in de week. Ja, daar staan gemiddeld stukken tussen de 4 en zo'n stik op. Dus ja, reken nou maar uit. Dus, wat duizenden? Dan bent het duizenden geweest. Ja. Heb je nog wel eens een keer van die kei net aan? Nou, dat zeggen ze wel eens vaker, Jimmy. Best nooit uitzien op die kei. Maar ik schilder ik dat wat door. Ik schilder die af en toe wel eens een hinder. Oh, dat wel, ja? Af en toe een hinder. En de barg, ik? Ja, en ik wil echt nog een hele mooie auto schilder ik. Dat neem ik dan maar de heilige ko. Ja, dus, maar het is altijd wel zwartbond, reetbond, maar is het ook wel eens een keer een Schotse hooglander of zo? Of? Nou, ik schilder eigenlijk voor mezelf het meeste zwartbonte kei, zwart-wiet, hè, omdat ik daar zelf tussen kan bijen, als ik maar zeg, in Zuidwest-Friesland, zo bij een hele soort kei. Dus dat schilder ik het meest. Maar als iemand zei van, goh, ik heb een witrik of een lakenvelder of een hooglander, was het ook ja, die ken ik natuurlijk schilderen. Maar dat soort dingen schilder ik meestal in opdracht. Oké, nou hebben we ook bij op het atelier West. Ja, dat klopt. Om te zien van hoe als het werkt. Niet gezellig. Toch? Ja, ik heb even een zien. Hier wordt het al gemakken. Hier zit ik te schilderen, dit is mijn tafel. Ik schilder dus eigenlijk voornamelijk aquarellen. En als de aquarellen schilders, dan kost dat lezen, tenminste dat doe ik. Mijn kwastjes, mijn verven, mijn bakje water. Wat leert je? En dan geef ik aan de slag. Ik schilder eigenlijk wat ik zo. Ja, alhoewel, ik romantiseer wel. Het is net zo dat ik de nieuwe wienmolen bijvoorbeeld opzet. Omdat ik denk van, hey, dit landschap is zo vol op mijn leerbox. En ik denk, ja, dat heb ik toch leven net al in mijn eigen schilderijen. Dus dan wordt het vaak de monopleerd zonder de leerbox. En ik begin in mijn schilderijen altijd met de achtergrond. Dus eerst met de loft en met de horizon een beetje vaag rond te gaan. En naarmate mijn werk dus trokje en vordert, krijg ik dat ik steeds meer gedetailleerder werk in. En ik loei, ik wil eens even. Roep ik dan weer, wist wel. Als ik denk van, ik heb de eigen niet schilderd, dan heeft het voor mij
dan komen ze eigenlijk tot leven. Die beesten die zorgen daarom en wij zorgen weer voor om. En we denken van elkaar het zijne. Er is niks mooier dan dit. Er is niks mooiers. Nee, dit is schitterend, man. Ja, wat mij trouwens opvalt, want ik ga hier natuurlijk wel eens vaker kunstenaars en schilders om tafel. En dan heb ik wel filmpjes van het atelier. En meestal is het er een verschrikkelijk puinhoop. Ja, dat heb ik wel eens vaker zien. Maar ja, ik werk hier dus met aquarel. En aquarel is dus eigenlijk een hele tere materie. Hè? Dus je moet erom denken dat het net smarig wordt. Die papier moet net vet wezen. Al dat soort dingen moet je om denken. Maar er zit er vast in 3-delig plak bij, man. Nou, dat kan. Maar Ja, dat Dat is een mooie combinatie, jongen. Ja, nou, ik maar zit dat er weer in van de draaien. onderop. Alweer het van de onderop. Ja, dat is van de onderop, denk ik. Nee, ik heb wel een colbertje, maar ik draag hem net zo'n soort. Maar ik wil maar zeggen, ik ken dus heel makkelijk schilderen op een tafel. Maar een beetje beter en een beetje verder ben ik eigenlijk wel tevreden. En het vlekt ik net zo'n soort. Nee. Ik kan het zelf in de was gooien. Dus dat is Maar dan is dus makkelijk. toezen kei, heeft intussen al schilderen. Ja. Toezen, misschien wat 10 toezen. Dat zou best kennen. Kist je daar uit de hollen of uiteindelijk? Nou, het schilderen kan ik zelf wel haast met de eigen dicht. Maar hoe ze binnen, het karakter van de code, dat moet ik eigenlijk even zien. Dus dan kom ik in het land of ik maak je foto's en daar show ik naar. En dan pas kan ik het schilderen. Ja. En dan in één keer komt de switch, hè? Want dan kom je er in één keer achter dat het echt commercieel in trek is. Ja, dat klopt het, ja. Hoe dit zo dan? Ik ben natuurlijk opgeleid als leraar tekenen en dat heb ik hier in dien. En op een gegeven moment is wat minder werken in het onderwijs, omdat je dan wat meer onrin krijgt. Nou ja, en dan ontwikkelt zich dat heel langzaam. En op een gegeven moment kwam ik dus bij die co uit en zei ik, vrek, dat vind ik eigenlijk best leuk om te schilderen. Maar er wie dan niet in die een co schilderen in die tijd. Het riep waarom wie er net zo volle, meestal die kei schilderen. Ja, dan moest volgens weer er weer waarom, naar Paulus Potter. Of dan moesten we naar de romantische tijd. Of in die tijd. In mijn tijd waren het net zo volle misschien. Dovi is eigenlijk de eerste. Ik denk dat ik een van de eersten ben. Maar waarom, Wiebe, moest het de kool worden? Waarom is het ooit net een hinder worden of een hoen? Ja, een hoen is van een mees. En een mees die wil dan, als hij het wil hij zijn eigen hoen hebben. Een ko is van iedereen. Iedereen in Friesland die denkt, oh, dat ben nu kei. Zwart-witte kei, dat is van iedereen. Dus daarom is het algemeen. En dat vond ik leuk, maar dat nieuwsgierig is van die ko, dat vind ik het mooie. En ik schilder in aquarel. En in aquarel, om dan een zwarte coat te schilderen, valt ik net daar. Dus er moest eigenlijk met aquarel laag, oerlaag schilderen. Om die coat op te bouwen. Ja, en zwart is een hele lastige kleur in aquarel. Dus dat wie van mij als schilder natuurlijk een aanknopingspunt, een uitdaging om dat te meiden. Maar de hele tafel zit nog vol, Wiebe. Ja. En die kalenders, die werden dus nou echt verkocht in Amerika. Ja, dat klopt, ja. En die ben daar razend populair. Nou ja, dat hoop ik wel dat ze dat worden. Ze zijn al heel populair. Ze zijn al heel populair, natuurlijk. We praten altijd van dat het heel populair is. Ja. Maar het binnen wel mijn plaatsjes. Maar de keizer Tikse schilderen, Kous in de Meadow zit er op. Maar er zit ik heel duidelijk op bij Dutch Artist. En dat bestaat. En dat is wie dan, ja. Dus we hopen dus dat de meesten dus in Amerika. Maar waar keep dat dan? Ben je dat dan Friesen om nou, iets? ik heb wel eens vaker hoe heimwee hè. Mensen die dus in Amerika, in Canada, in Australië waren, die dus daar vroeger hun kei hinnebracht hebben, of daar begonnen als boer. Ja, die hebben natuurlijk een heel soort met het Friese land of met het Nederlandse land. En die zorgen die denken, hey, dat ben mijn roots, dat is mijn waar ik vroeger in wennen. Dat wil ik aan de wand hebben. En ik denk dat soort mensen dit soort dingen in het eerste zullen kijken. En de kisten van leven? Kisten van roem komen? Ja. En de hele tafel, zei ik al, zit helemaal vol met kopjes en pandjes en een sierskaaf en een stamper en een kalender. Ja. Maar er is nog iets, hè? Nou. Waar de co-op zit. Ja, zeker. Lid hem even zien, jongens. Lid hem even zien. De skoeg. De skoeg van Wiebe. Ja. Ik mijn kei erop. En ook even opzetten litten. De echte Dutch artist. Met een skoeg met de kei erop. Diegetank en een heel soort succes, Wiebe. Dankjewel. Vooral in Amerika, maar ook in Friesland vanzelfs. Ons Xavier, heren, je maakt een heel soort succes met alles wat je mij dwanden binnen bij de omroep. Ons Xavier, van nou nog een hele gezellige jongen. Dankjewel. Dag. Morgen zit er een heel soort muziek in biend. Maar de talentvolle Dana de Vries en Valentina Toot. En vanzelfs de muzikale Roelof Lausma. Daar zit muziek in.